Wat is een CBDC? Ofwel voor ons een digitale euro. En waarom is die potentieel zo gevaarlijk? Dat ga ik je uitleggen. Mijn naam is Harold. Welkom bij Terug naar de Basis. Er zijn veel mensen die niet weten wat een CBDC is. CBDC staat voor Central Bank Digital Currency. Digitaal geld van een centrale bank. In ons geval een digitale euro. En deze benaming houden we voor het gemak even aan in deze video. Maar de euro is toch al digitaal? We kunnen toch al pinnen en geld naar elkaar overmaken op allerlei manieren? Ja, dat klopt. De betalingstransactie gaat dan digitaal. Maar dat noemen we giraal geld. Dat is iets anders als digitaal geld. Giraal geld is gecreëerd en beheerd door commerciële banken. Daardoor ligt veel macht bij commerciële banken, omdat zij giraal geld creëren uit het niets. Er staat geen werkelijke waarde tegenover, zoals goud of bezittingen. Giraal geld bestaat uit leningen en vertrouwen. Gebakken lucht eigenlijk. Volgens berekeningen zou nu slechts 7% van al het giraal geld daadwerkelijk gedekt zijn door goud of bezittingen. De rest bestaat uit schulden en vertrouwen. Dat maakt het huidige financiële systeem uiterst fragiel. Van elke 100 euro die jij nu op een bankrekening hebt staan, is slechts 7 euro gedekt op het moment dat een bank failliet gaat. Het depositogarantiestelsel garandeert bepaalde tegoeden van rekeninghouders van een bank die haar verplichtingen niet meer kan nakomen. Rekeninghouders kunnen hun deposito's tot een maximum vergoed krijgen als aan bepaalde voorwaarden is voldaan. In de praktijk zal dat betekenen dat dus 93 euro van elke 100 euro door alle andere mensen betaald moet gaan worden. Veel geld op een bankrekening laten staan is dus veel minder veilig dan je denkt. In 2008 dreigde de westerse financiële wereld geheel in te storten. Alle commerciële banken zouden failliet zijn gegaan als overheden niet hadden ingegrepen. Hierna zijn banken en bankiers op dezelfde voet doorgegaan met het creëren van geld uit het niets. Ze zijn too big to fail. Ons gehele economische en financiële systeem is afhankelijk geworden van deze commerciële banken. Als commerciële banken failliet zouden gaan, zou onze hele westerse samenleving instorten, met complete chaos tot gevolg. Deze commerciële banken hebben onze samenleving sinds 2008 nog 3 maal tot het randje van de afgrond gebracht. De vraag is nu wanneer het compleet fout zal gaan en ons financiële systeem instort. Commerciële banken hebben dus te veel macht. Westerse overheden zijn daarom met een alternatief financieel systeem gekomen. De CBDC's. De digitale euro, de digitale dollar, de digitale pond, enzovoort enzovoort. De centrale banken hebben een alternatief financieel systeem bedacht dat ze onafhankelijk maakt van commerciële banken. Digitaal geld, voorheen giraal geld, zal nu wel een solide basis krijgen. Commerciële banken kunnen hiermee niet meer giraal geld gaan creëren uit het niets. De macht van geldcreatie ligt dan namelijk bij de overheden in plaats van bij de commerciële banken. Dat zou voor meer stabiliteit moeten gaan zorgen. Een goed punt dus. Een andere reden is de opkomst van grote bedrijven met plannen voor een eigen digitale munt, zoals Meta bijvoorbeeld. Centrale banken zijn bezorgd dat ook deze bedrijven te veel macht krijgen binnen het financiële systeem.
Voor ons als burgers zou er in principe niets hoeven te veranderen. Je zou gewoon kunnen overmaken en pinnen zoals je dat nu ook gewend bent. Wat is dan het gevaar van een CBDC? Dat vertel ik je zo meteen. Eerst wil ik je vragen deze video te liken en je te abonneren op dit kanaal. Klik ook meteen even op de bel, zodat je een melding krijgt zodra er een nieuwe video online komt, zodat je niets hoeft te missen. Het gevaar van een digitale euro zit in het feit dat het digitale geld te sturen is door de overheid. Wat bedoel ik daarmee? Het digitale geld kan worden geprogrammeerd door de overheid en elke digitale euro kan aan een persoon worden gekoppeld. De vraag is dan, waarom een instituut als de ECB zo'n machtsmiddel in handen geven? Het is een potentieel gevaar voor de samenleving. Steeds meer mensen in de westerse wereld komen hiertegen in verweer, omdat ze bang zijn hun vrijheid hiermee te verliezen. In Nederland is het overgrote deel van de politici van mening dat de digitale euro net zo anoniem moet worden als contant geld. Zij willen privacygaranties van de Europese Unie. En dat is een goed teken. Daarbij moet je denken aan een digitale portemonnee, een zogenaamde wallet, waarop je anoniem geld laat en anoniem betaalt. Zoals eerder met de chipknip. Tegenwoordig zou dat ook kunnen met allerlei andere devices zoals een telefoon of een horloge. Een CBDC is dus digitale centrale bankgeld. Niet als alternatief voor cryptocurrency zoals Bitcoin, maar bedoeld als aanvulling op contant en giraal geld. Het kan wel op eenzelfde technologie gebaseerd worden. De CBDC zal er niet zijn voor 2025. Op dit moment doen centrale banken onderzoek naar de haalbaarheid en de technische invulling. Naar verwachting is dit onderzoek oktober 2023 klaar. Het onderzoek moet duidelijkheid geven over belangrijke aspecten als privacy, veiligheid, kosten en gebruiksgemak. Het besluit of de digitale euro er komt ligt bij de Europese Commissie. Daarna moet het systeem nog worden gebouwd. Daarom is het van belang dat de bevolking duidelijk gaat aangeven wat ze wel en niet willen. Nu alles nog in de steiger staat, kan er van alles nog gewijzigd worden. Het mag absoluut geen digitale kooi worden. Anonimiteit en privacy moeten gewaarborgd worden. Tegenstanders zijn er genoeg en zij willen vasthouden aan contant geld. De wereld om ons heen verandert constant. Betaalmiddelen zijn door de eeuwen heen ook steeds veranderd. Dat dingen digitaal worden betekent niet automatisch een verbetering. Het is belangrijk dat we onszelf op de hoogte houden van de ontwikkelingen omtrent de digitale euro. En spreek je uit als je het niet eens bent met bepaalde ontwikkelingen, of het juist wel eens bent. Respectvolle reacties zijn van harte welkom. Wil je nu weten hoe je kunt voorkomen dat je in een digitale kooi terecht gaat komen? Bekijk dan deze video. Bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende keer. Houdoe.